Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de eerste olietanker aangekomen is op Curaçao. Daar hebben wij beelden van en die zijn gemaakt vanochtend bij Bullenbaai. Het gaat om de Regina, dat is een grote olietanker. En het heeft allemaal te maken met het plan van de Amerikaanse president Donald Trump om 50 miljoen vaten Venezolaanse olie te verkopen. Extra meldt vandaag dat daarvoor 2 grote grondstofhandelaren zijn aangeschreven in Amerika. En die gaan die olie onderbrengen, onder meer in de Bahama's en op Curaçao. Wat dat betreft spelen we een rol in een internationale ontwikkeling. De eerste tanker is gekomen, maar het zou dus moeten gaan om echt miljoenen en miljoenen vaten. We zijn nog bezig met het verkrijgen van informatie hierover, maar duidelijk is in ieder geval dat er ruwe Venezolaanse olie nu op Curaçao is. En dat het met goedkeuren van Amerika is en dat het idee is om heel veel van die vaten olie te verkopen. En zoals u wellicht eerder gehoord heeft, daarmee wil Trump voor een deel geld verdienen voor Amerika, maar ook voor de bevolking van Venezuela. Beloning van 5000 gulden uitgeloofd voor informatie over overval. Dat werd gisteren bekend. De politie looft een beloning van 5000 gulden uit voor informatie die kan leiden tot het oplossen van een overval die vorig jaar op 24 oktober plaatsvond bij een nummerkantoor aan de Motilonesweg en die eindigde in een ongeval. De politie informeert dat er in verband met een overval op een persoon die geld ophaalde bij een nummerkantoor een beloning van 5000 gulden is uitgeloofd. Maar dat gaat alleen voor mensen die informatie geven die daadwerkelijk leidt tot de oplossing van de zaak. Mensen die informatie hebben kunnen bellen met het anonieme politienummer 108. En hou er rekening mee dat men alleen in aanmerking komt voor de beloning wanneer de gouden tip uitsluitend via lijn 108 wordt doorgegeven. Dus als opeens heel veel mensen dezelfde tips doorgeven, wordt het weer een ander verhaal. Maar in ieder geval hoopt de politie dat mensen daadwerkelijk informatie geven. De geldophaler was onderweg op 24 oktober toen hij door een auto een auto op zijn auto reed. En hij raakte erbij gewond en ze zijn er met het geld van doorgegaan. Het slachtoffer moest uiteindelijk met de ambulance naar het ziekenhuis worden gebracht. En het heeft veel impact gehad, maar vooral wil de politie weten wie er achter deze overval zit. Volgens het CTB was 2025 een recordjaar voor het toerisme op Curaçao. En dat blijkt uit de cijfers die gisteren bekend werden gemaakt. In totaal zijn er meer dan 788.000 verblijfstoeristen verwelkomd in 2025. En vooral december 2025 was een mijlpaal in het toeristische succes van Curaçao. Er kwamen bijna 81.000 verblijfstoeristen in 1 maand. En dat is het hoogste maandtotaal ooit. Het weerspiegelt een stijging van 10% ten opzichte van december 2024. En de top 3 herkomstmarkten zijn Nederland, Amerika en Colombia. De meeste mensen komen nog uit Nederland. In december meer dan 26.000. En wat ook opmerkelijk is dat Nederlandse bezoekers vaak lang blijven. Ongeveer 2 weken gemiddeld blijven ze op Curaçao. Amerikanen blijven maar een week. En ook Colombianen blijven meestal maar een week. Nederlanders blijven langer. En ook opvallend is voor de Nederlandse toeristen, leuk om te weten, de meeste toeristen komen uit de provincie Zuid-Holland, daarna Noord-Holland en Noord-Brabant. Van Heijdorn ziet graag 2 juli als Dag van de Vlag. Dat werd gisteren bekend tijdens een bijeenkomst, een vergadering in het Curaçaose parlement. De Curaçaose regering wil 2 juli mogelijk niet alleen blijven herdenken als de dag van het volkslied en de vlag, maar ook officieel aanduiden als Dag van Curaçao. Het gebeurde tijdens de openbare vergadering en volgens de minister ligt er een conceptproclamatie klaar om de naamgeving te verduidelijken. Volgens Van Heijdorn heeft 2 juli een bredere historische betekenis voor Curaçao. Op die datum in 1951 kwam de Eilandsraad voor het eerst bijeen en dat wordt gezien als het begin van de autonomie in de praktijk. In 1984 werd bovendien de vlag van Curaçao officieel gehesen op 2 juli.
Opnieuw huisbeschoten. We hebben al verschillende beschietingen gehad dit jaar en ook vorig jaar vond het vaak plaats. De politie moest gisteren naar de Afroditestraat in Sint-Joris. Daar was een donker gekleurde auto voorbij gereden die meerdere schoten afvuurde in de richting van een woning. Een auto die geparkeerd stond op de binnenplaats van het huis werd door kogels geraakt. Er zijn meer dan 6 hulzen aangetroffen en die zijn in beslag genomen en het rechercheteam zet het onderzoek in deze zaak voort. Enya behaalt positieve resultaten. Er is natuurlijk in de afgelopen jaren veel nieuws over Enya geweest. En die zijn vorig jaar als nieuwe juridische entiteit onder dezelfde merknaam begonnen. Nou ja, sinds 2025 is de organisatie opnieuw ingericht en is er sprake van een groot herstructureringsproces. En de eerste resultaten zijn volgens Enya positief. De vooruitzichten voor de komende periode zijn gunstig. De officiële cijfers worden pas bekendgemaakt in april, als de definitieve en gecontroleerde jaarrekening zal worden gepubliceerd. Maar nu geeft Enya al aan dat het een heel goed jaar was in deze nieuwe constellatie. 3 toeristen gewond bij ongeluk. Dat gebeurde gisteren. Het was een verkeersongeval op de weg richting Westpunt ter hoogte van de kruising bij Monnikekappel-Mathieu. Daar kwam een Kia Soul en een SUV met elkaar in botsing als gevolg van het niet verlenen van voorrang. Bij het ongeval raakten 3 toeristen gewond en ze hadden geavanceerde medische hulp nodig. Ze zijn dus naar het ziekenhuis gebracht. Dat was het belangrijkste nieuws, de eerste belangrijkste 7 berichten. We hebben nu even een break en dan komt er nog meer nieuws. Você aqui com a Dushi, orbo tem a liberdade de determinar bo futuro. Na momento que você sentir claro para comprar casa, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turno-flor e piscina para baixo calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi Dushi. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com un tremendo super mega campaña 50 años. Regalando más de 50.000 florines a premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir al website www.extra.cw y participar para Botadén. ¡Suerte! We beginnen met meer politienieuws, want er was gisteren een achtervolging. Op de Caracas-Baaiweg trof de politie een pick-up aan. Die was afkomstig van diefstal. De bestuurder kreeg het teken om te stoppen, maar probeerde in plaats daarvan aan de politie te ontkomen. Vervolgens werd een achtervolging ingezet die eindigde in de straat Chicucha in Corazpecht. Daar heeft de politie 2 mannen aangehouden die in verband worden gebracht met het stelen van het voertuig. Ook is er een gestolen auto op straat achtergelaten. Dat gebeurde bij de Elisha-straat. Daar trof de politie een Toyota Corolla aan. Die was eerder gestolen. En de aanwezigheid van het Joyride-team werd verzocht om te kijken wat precies de achterliggende verhaal was rond de auto. Nou, hij is gestolen en hij is achtergelaten. Waarom? Dat weten we nog niet. Maar een kraan heeft het voertuig overgebracht naar het politiedepot. Dan gaan we naar Aruba, want daar heeft het ministerie van Justitie een video uitgebracht over de gevaren van alcohol in het verkeer. We hebben dit jaar in Aruba al veel ongelukken gehad, veel ook zelfs dodelijke ongelukken. En alcohol in het verkeer is daar, maar ook op Curaçao, een groot probleem. En in deze video ziet u hoe groot de consequenties kunnen zijn
als mensen met alcohol de straat op gaan. Ik vind het een indrukwekkende video. Kijk er even naar. De minister van Justitie van Aruba doet een oproep aan de gemeenschap om voorzichtig te rijden. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. En daarnaast was er ook een video uit Sint Maarten, ander onderwerp, maar niet minder aangrijpend toch. Het gaat over pesten op school, bullying en het feit dat kinderen elkaar in hele lastige, vervelende situaties kunnen brengen en dat er over nagedacht moet worden. Ik vind dit ook een aangrijpende video. Kijk naar de video van Sint Maarten. To this area. I'm sorry. Just know you could always seek help. Just reach out. You're worth more than a moment of pressure. Once it's sent, it's out of your control. Protect your image, protect your future. Sharing someone's private photo is bullying. It causes real harm and real consequences. Think before you share. This message is brought to you by the Minister of VSI. If you are facing a similar situation, reach out to a trusted individual for support. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws, want transportarbeiders zijn in Caracas samengekomen om hun steun te betuigen aan president Nicolás Maduro en zijn echtgenote Cilia Flores. Die werden op 3 januari gevangen genomen tijdens een Amerikaanse militaire operatie. De bijeenkomst werd georganiseerd door sectoren van het openbaar vervoer en werd bijgewoond door de zoon van Nicolás Maduro Guerra. Hij zei: we gaan de vrede in het land bewaren, we gaan ervoor zorgen dat het land vooruit gaat en we gaan Nicolás en Cilia terugbrengen. Tegelijkertijd is Venezuela begonnen meer en meer gevangenen vrij te laten. De parlementsvoorzitter zei dat er deze dagen weer honderden gevangenen worden vrijgelaten. En dat gaat volgens hem als een gebaar van goede wil naar Amerika, maar ook naar de gevangenen toe natuurlijk. We houden het voor u in de gaten en we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.